gewoon even met scholen helpen, dat de gasten meteen weer in kan. Nou, dat gaat ook wat sneller. Kun je een stukje zeggen waar je staan komt en ik kom in dit lokaal en ik zeggen wat je krijgt. Ik denk dat er dus een ontwerp is dat we alles een protte mail doen. En zo gaat het dan op school ook. Dat er dan een oproep is op mail of op een Reduzum site van goh, we hebben waanzinnig hand nodig, kom alsjeblieft helpen. Dan staan er gelukkig ik een genageheid met mijn kleren. Wij moeten nog even 10 door in richting gaan. En dat aan ze te plakken is, dan ben we er wel klaar voor. Ja. Verandert er een soort? Commentaar? Nou ja, op zich, de squallen draait aan ze wel weer. Het enige wat veranderd is dat wij als squallen naar een oor bestuur gaan, dat zal een verandering wezen. Maar qua gebouw en qua mensen en qua leerkrachten en qua ben verandert er net zo'n soort. Ik ben bij een vriendin van mij op camping geweest en ik ben naar oma strik geweest. Dus, En aan ze weer het ontwerken, hè? ja. Maar dat vies net slip? Nou, net echt, maar ik hier wel even nog een week op vakantie. Er zijn natuurlijk oorvakanties. Dat wacht ik dan wel op. We hebben een joet nog en dan nog 2 dagen. En dan moet alles te plak zijn en dan kunnen we maandje los. Dus hebben we zin in. Dus kom maar op met spul. Koffie, thee, limonade, cakes. Even de pauze. Yep.